meer campagnes om mensen te bewegen minder vlees te eten. Maar is het dan ook zo dat consumenten echt hun best doen om minder vlees te eten? Nou, cijfers van de Wageningen Universiteit wijzen uit dat we juist meer vlees zijn gaan eten. De slager in Arnhem die merkt dat. De week zonder vlees, verkoopt u minder vlees? Nee, dat niet. Al is de week natuurlijk nog maar net begonnen. En hoe zit het met de verkoop van vlees gedurende het jaar? Die is goed. Dat merken wij geen verschil in. Hoe verklaart u dat? Want toch, mensen zijn flexitariër of vegetarisch of vegan. Die trend is ook doorgezet. De totale vleesconsumptie zijn natuurlijk ook de hamburgers bij de McDonald's, de supermarkt en dat zijn wij. Maar bij ons geldt, mensen die bij ons de boodschappen doen, zijn altijd bewust bezig met eten. En daar past prima een goed stukje, gezond stukje vlees bij. Wij werken bijvoorbeeld met alleen maar runderen uit Gelderland. Dichtbij, lokaal en ja, we kunnen daar gewoon op bezoek. Bijna elke dag eet ik vlees. Ja, zeker. Ik vind het heerlijk. Eet u elke dag vlees? Nee. Nee, hoogstens één keer in de week. Meestal elke dag eet ik wel een stukje vlees, ja. Ja, het is maar heel zelden dat ik geen vlees eet. Die slager heeft ook lekker hutspotten en zo. Daarvoor ben ik hier. Niet zozeer voor het vlees. Ja, niet vlees, maar plantaardig vlees. Dat heeft de toekomst. Nou, heel erg simpel. We zijn ooit begonnen met tofu en bonen en plantaardige vegetarische producten. En we gaan nu de slag maken naar plantaardig vlees, wat zo lekker wordt gevonden dat zelfs vleeseters het fantastisch vinden. Zijn er meer nepvleesproducten? Ja, zo'n beetje elk half jaar komen er meer producten bij. Dus waar we, als we 2 jaar terug gingen in de tijd, het vooral heel erg bonenburgers waren en dat soort zaken, zie je nu dat worsten, gehakt, hamburgers in het schap gekomen zijn. Maar de komende tijd gaan er nog veel meer producten komen. Eigenlijk alles wat nu plantaardig of in de vleeswereld gebruikelijk is, dat gaat straks omgezet worden naar een plantaardig variant. En dan nog het weer. Veel regen de afgelopen.